De band van CBS de Wienroos uit Waterswaard hierne waas de morgen een bijzonder uitstapje. Ze mochten bijen plantje onder de Mietlonen in de Westereen. Dat dienen ze in het rand van de Nationale Boomfeestdag. Dat doen we omdat het goed voor de natuur is en dat we genoeg zuurstof. Er wordt heel veel bijen aangekaapt, zoals in Brazilië en bij de Amazone. En wij willen wel wat, ik en wij ook wel, wij willen wel wat meer om de natuur doen. Ja. Maar waarom dan correct? Nou ja, eigenlijk voor de beesten die onder bijen lezen en zo en die in bijen leven. Nou, die moet ik wel meer ruimte krijgen. De bijen hebben goed oplet. Ze kregen van tevoren een les van Natuur- en Milieueducatiecentrum De Kliester. Wethouder Gerben Wiersma kwam Del om een handje te helpen. Meestal is het jong geleerd oud gedaan. Hè? Dus, en als de band er thuis weer over vertellen, dan meisjes ze daarmee automatisch hun ouders ook weer bewust. Hè? Dus dat we mij aankwam er hoe nadenken bleven van hoe belangrijk het is dat we BM'en had. Dus vertelt de band maar vast. Dan ze leren hele grote goede dingen. Nou, dit is er wel een van die wie vinden dat die erbij had. Er worden hele volle BM kapt en als na elke BM die wordt kapt weer een nieuwe plant, dus dan krijgen we weer, wat ik zei, meer zuurstof. Er zitten vruchten en zo en die eten de beesten en wie natuurlijk.